Yo, VIP. Let's kick it. We hadden bedacht, omdat oudere mensen niet heel goed kunnen tegen warmheid, had onze moeder bedacht om dan ijsthee uit te delen aan de mensen in Citrus. En mijn zus, Janet, die heeft ijsthee gemaakt. Dus zij wist hoe het moest. En toen hebben we het gemaakt. Dat gelijk even. Lekker. Mooi zo.